Evan en Tijn rennen vreed troch taaldwarp de zoekerij. Tijdens het Frieske taaldwarp wordt het taalniveau van de squalleband toetst. Wat vind je van die opdrachten? Leuk. Wat maakt het leuk? Dat je Fries moet praten. En wat vind je van het Frieske praten zeg maar tijdens zo'n opdracht? Ja, moeilijk. Want ik ben zelf net Fries. Het is een pilot die goed onslaagt. Onderzoeker Tjepkema van NHL Stenden de Roer. In taaldwarp Fries toch is dat ben in hele authentieke situaties het communicatief taalgebruik zien leren kennen. En dat ze dus in hele realistische situaties komen en dan praten kennen. Er is een taalpeuteraar erbij, die stelt vragen. Nou, was toen in feite hier ook dorst, stelt een vraag en dan komt een antwoord op. En dan humst en knikst wat en dan kan die ben dan in dat geval ik trop praten en dan kies ik trop vregen. En de bedoeling van zo'n taalpeuteraar is dat een ben zo vol mogelijk vertellen kan in het Fries. Troch een observant wordt het taalniveau meten. Voor de band die het net elke dag Fries praten, een uitdaging. Allereerst, hoe is dit? Ja, het is wel leuk, maar het is niet helemaal mijn ding. Dus ja. En waarom is het net helemaal die ding? Ik spreek het thuis ook niet, net. Hoe is dat dan om toch maar die taal een beetje on the gong te wijzen? Ja, een beetje raar. Ik vond het wel leuk, maar het is net echt mijn ding, net als Lotte. Hoe hast dat dan toch een beetje leerd? Squallen en vrienden. Bij de zoekerij wie een 5 squallen aanwezig. Na je week vreed komen er 6 squallen uit de omkrieten van de Harkema naar de Spitketa. Dat Ieperlof Museum is dan een Fries taaldwarp voor een dij.